Wij binnen deze week bij Wouter Stoter, de makker van de nomineerde video Droomvlucht van Nienke Laverman en Rowan Herze. 8 december dan is in de Lawaai in Drachten het Frieske Popgala. En deze clip is nomineerd voor beste clip. Dit is de producer van het bedrijf dat de clip maken had. Dit lijkt het mij zo'n lekker hip reclamebureau. Ja, of we hip zijn, dat weet ik niet. Maar we zijn op verschillende delen van de filmmarkt zijn we actief. We maken ook commercials. We maken videoclips uiteraard. En sinds kort ook films. En wij proberen in alles wat we doen artistieke meerwaarde te geven aan het product. Inderdaad, artistieke meerwaarde. Nou, dat is aardig lachen. Zeg Wouter, hoe had dat eigenlijk die met die ballon? Ben je al hier echt? Nou, er zit wel wat effect in, want we hebben hier wel... we hadden het eerste wat we draaiden was zeg maar deze scène in het bos. Dat ging helemaal goed, totdat de ballon, zeg maar, deze ballon knapte. En toen moesten we daar gewoon weg. Dus we hebben toen later dit opnieuw gefilmd. En toen waaide het. En toen kwamen we erachter dat we het eigenlijk... kijk. Dat we het niet zo konden doen. Dus wat we toen hebben gedaan, we hebben in de studio... hebben we eigenlijk dit ook gefilmd. Het is gewoon een ballon met een zwarte achtergrond. En die hebben we er overheen gezet. Dus hier loopt zij niet met deze ballon, maar met zo'n lamp. En dan hebben we die ballon overheen gezet. En omdat het heel donker is, zie je toch niet dat ze niet een touw vast heeft, maar ze heeft een soort stok vast. En hier, dit is ook een lamp. Dus hier is het allemaal geplakt. Dit is echt, het is geen pose-up. Ze loopt daar echt met een lamp. Want het is gebaseerd op het Midzomernachten van Shakespeare. Dus dan heb je de ezel en je hebt de vee die elkaar moet ontmoeten. En wat ook belangrijk was de maan. En op een of andere manier dacht ik van nou, misschien moet ze maar een soort wolkjes vasthouden. Weet je, elkaars gedachtegangen. En toen zaten we met die maan, dacht ik, nou, misschien is het ook wel mooi als ze gewoon een soort ballon vasthouden van hun eigen gedachten. En toen denk ik van nou, misschien is het mooi om een lichtballon te hebben, dat ze ook 's avonds lopen. En het was wel het idee dat ze ook naar elkaar toe zouden komen. Dus Jacques vanuit Friesland, of Jacques vanuit Limburg en Nienke vanuit Friesland. En dat ze dan elkaar zouden ontmoeten, zeg maar. Ja, zo zul je maar weer dat oer een goeie clip gewoon nijtocht is. Ik dream vandaag. Ja, Nienke, wij van Clipcar dream ik van die. Clipcar! Splut!